Afgelopen weekend was het NL Doet. Ook in Laarbeek deed men op diverse plekken daaraan mee. De handen werden uit de mouwen gestoken om allerlei werkzaamheden te verrichten. Kom, wij halen de krant. Kom aan. Joepie. Hey. Nou, dan hebben we wat. Ja, dat is een beetje scheef. We hebben net een langs omhoog, maar even voor wat. Ja, meteen de techniek. Ja, meteen inderdaad oefenen. Goed staan, dat ga ik echt niet mogen. Helpt niet. Het is wel een goede bitje. Het is de goede kant op. Oh my god. Dat is ook wat op jouw hoofd, hè? Ja. Jij, dus wat voor smaak thee wil je? Waar hebt u eigenlijk haken geleerd?
Hier van die dame. Heb ik het alweer gedacht? Ik kan hier de ja. Ja, ik ben hiermee begonnen toen met haken. Ja, dat klopt. En hij heeft ons gelijk aangestoken. En 20 jaar terug haakte ik de kleedjes en de gordijntjes. En heb ik ook gedaan. En ik heb 20 jaar niet meer gedaan en ik ben eigenlijk een beetje Dus nou, maar het is net als met fietsen, je verleert het toch nooit, denk ik, hè? Nee. Je pakt het wel weer gauw op thuis. Ja, de ene leert het sneller als de andere, moet ik heel erg zeggen. Ja, en dan gaan we straks even weer op sleutelen. Dat is ook een hobby natuurlijk, hè? Ja, dat is een hobby en dit is nog... Is het ook voor de hangjongeren? Nou, dat is heel lang geleden, want ze daar allemaal die bankjes kapot gemaakt. Is er een brandweerschool? Ja. Ja? Als je jaarjongen wordt, moet je eigenlijk 2-jarige opleiding gaan volgen. En dan ben je eigenlijk manschap. En als chauffeur moet wel eens een opleiding aan. En wel goed is een jaar naar school. Maar dat heb je allemaal? Ja. We werken keihard. Wij zijn gelovig. In de werk houden die houden. Ja, ja, ja. En dat valt tegen mij. Ja, dat heb je niet gehoord, hè. Hierop. Dan vind je het wel fijn dat ze hier nou die speeltuin aan het opknappen zijn. Want anders had je hier niet kunnen spelen in de troep. Nou, eigenlijk maken deze bladeren en takken hier. Ik maak mij niet heel veel uit. Alleen, ik vind het natuurlijk wel mooier. Ja, van alles, ja. Ja, maar ze vinden hier regelmatig rond, hè? Ja, dat doe ik Peter ook, ja, met de gemeentezak. Met de gemeentezak? Ja. En dan doen ze zo helemaal de vijver en zo helemaal, hè?